Stanley Clementina, welkom bij Access Journaal. Dankjewel, dankjewel. Ja, we lopen allebei al een tijdje mee. Jij loopt al heel lang mee, ook in het culturele leven van Curaçao. We hebben elkaar niet eerder gesproken, dus ik ben blij dat je in de studio bent. Ja, ik ook. Eens moet de eerste keer zijn. Hè? Eens moet de eerste keer zijn, inderdaad. Er zijn heel veel dingen waar we over zouden kunnen spreken, maar we gaan het hebben over een bijzondere avond. Aanstaande zaterdag 15 augustus. Het is een Transatlantic Connection, a night of... Ja. Transatlantic, sorry. Transatlantic Connection, a night of culture, roots and resilience. Anansi, ja, we zien het op de achtergrond. Wat kunnen we daar verwachten? Nou, sowieso cultureel erfgoed die naar voren gaat komen. Ik ben zelf naar Ghana geweest voor cultureel erfgoed onderzoek. Ja. Eenmaal daar aangekomen kwam ik bij Kumasi terecht, waar eigenlijk de origine is van de Anansi-verhalen. Ja. En het heeft zo wat met me gedaan. Ik zag eigenlijk dat de verhalen heel veel aansluiting op elkaar hadden. Ook bij de verhalen van de Companansi uit Curaçao. En toen heb ik ook een beetje onderzoek gedaan. Mooie verhalen meegemaakt. Toen dacht ik, weet je wat? Ik wil hierover gaan praten. Ik wil een voorstelling in elkaar gaan zetten. Waarom? Het is van uiterst belang dat wij begrijpen dat zo'n verhaal uit Afrika helemaal over het Transatlantische Oceaan naar Curaçao is gekomen. Ook natuurlijk Suriname, Trinidad en Tobago, Jamaica. En dat het nog steeds intact is gebleven. Dat is mooi. Dus het is van uiterst belang dat wij dit cultureel erfgoed blijven doorgeven aan de volgende generatie. Dus vandaar dus voorstelling Anansi. Want welke kind of wie op Curaçao is er niet mee groot geworden met die verhalen? Daarom. Het zit in de genen van Curaçao. Klopt. En het is precies wat je zegt, uit Afrika, Ja. hier in het Caribisch gebied en verder gekomen. Klopt. Maar het is altijd goed om er op welke manier op een andere manier ook nog aandacht aan te besteden. Zeker. En wat je ook merkt is natuurlijk, wordt steeds doorgegeven, maar steeds minder. Want soms vraag je aan een kind van, hey, ken je de verhalen? Nee, die kennen ze niet. Maar ze kennen wel de uitdrukking, Xatiger. Ja, zeker weten. Ja, dus daarom is het ook echt belangrijk dat wij als ouders, scholen ook, gewoon blijven teruggeven aan de next generation. Maar ook wij als volwassenen, dat we beseffen wat de hidden messages, oftewel het symbolisme achter de verhalen zijn, zeg maar. En dat ga ik tentoonstellen komende zaterdag. Het is eigenlijk meer van, wat betekenen de verhalen? Het is een verhaal van oppressie tegen degene die klein is. Anansi is een kleine spin, maar toch wel de intelligentie die boven de brute kracht gaat, zeg maar. Ja. Dus Anansi komt overal mee weg. Het is eigenlijk het vallen en opstaan verhaal, zeg maar. Dus fall 9 times, get up 10. En je doet het niet alleen, want je hebt een mooie indrukwekkende lijst van mensen die ook aanwezig zijn. Ik ben gezegend. Ik heb Mama Elia Isenia, is natuurlijk de persoon van cultuur hier op Curaçao natuurlijk. Maar ik heb ook nieuwe generaties, zoals bijvoorbeeld Sisi Isenia. Ja. Haar vader, legendarische Junius Isenia, doet ook mee als trombonist. Ik heb een jong talent, die is 14 jaar oud, Jordan David. En die gaat de rol van Pegasaya spelen. Dus het wordt eigenlijk muziek en theater en dans. En dan hebben we zeg maar Muisje Muis, Ramses Rafaela. Die speelt de rol van Anansi. Leuk. En ik heb een cast van muzikanten, joh, daar zeg je gewoon u tegen. Het is gewoon geweldig. Het is jammer dat het maar één avond is. Misschien Het moet is er jammer. Ja. Ja. Eigenlijk, ik moet eerlijk zeggen, ik had het een beetje onderschat. In de zin van, ik dacht van, nou weet je, ik wil echt iets uit mijn hart doen. Met de onderzoek die ik heb gedaan in Ghana. Ja. We kunnen heel lang hierover spreken. We hebben niet heel veel tijd daarvoor natuurlijk. Maar toen dacht ik van, nou, ik doe gewoon lekker nummers componeren. Hè, want alle songs zijn door mij gecomponeerd en geschreven. En toen ineens, along the way, werd het ook een theatervoorstelling. Ik heb ook bijvoorbeeld Christiane Schorea, daar wordt onze griot, onze storyteller. Mooi. En toen dacht ik van, oké, maar dit wordt echt veel groter. En nu hoor ik berichten van, ja, had het eigenlijk in een grotere zaal moeten doen en zo. Maar goed, wie weet in de toekomst dat we die kans gaan krijgen. Het is nu in ieder geval voor de mensen die het willen zien, 15 augustus Dat klopt. in Theater Norman de Palm. Mensen kunnen... Bekend ook als Luna Blauw natuurlijk. Tuurlijk, ja. Vroeg, hè? Mensen kunnen een kaartje kopen. Het is live music, storytelling, dance, culture, connection. Yes. Ja, dat komt hartstikke mooi. Hè? Je ziet het op de achtergrond. Zeker. Ik wens je heel veel succes. Hartstikke bedankt. En ik kan me zo voorstellen dat het daarna nog een keer gaat zo'n komen. vermoeden, Maar weet je? dat weten we nog niet. Laat eerst iedereen hier maar naartoe Voel het gaan. in mijn water. Ja.